de steeds nieuw president van Amerika, John F. Kennedy. Ja, kamerad Khrushchev. Laten we eens kijken of hij een beetje kan pokeren. Wat bedoelt u? Hij is nog broekie. We gaan hem bang maken. Ik weet het. Wat dan, kamerad? Dit zijn wij. Dit is Amerika, ons vijand. En dit is Cuba, onze vriend. Cuba is communistisch, net als wij. Wij sturen schepen met kernwapens naar Cuba. En dan kunnen zij Amerika... Boom. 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 Dat is levensgevaarlijk. Dan wordt het derde wereldoorlog. Zwaar. Zo gaan wij doen. Zet kernwapens op schepen naar Cuba. Mr. President, bad news. The Russians, ze zijn op weg. Ik weet het. Met een schip vol kernraketten naar Cuba. Ze willen u testen, Mr. President. U moet ze overbluffen. Gooi dat schip plat. No, dan gooien ze ons plat. We doen een blokkade. We blokkeren Cuba met onze schepen. Kijk eens, ze komen er niet langs. Kamerad Khrushchev, die Amerikanen, zij blokkeren die route naar Cuba. Dan heeft dat papjochie meer karakter dan ik dacht. Dat is levensgevaarlijk. Roep die schepen terug. Niet. We gaan door. Nou wordt het spannend. Maar dan wordt het derde wereldoorlog. Ja. Mr. President, de Russians, ze zijn vlak bij onze blokkade. Gooi ze plat. Laat ze er langs. Wat moet ik doen? Barrigan of Barstay? U hoeft alleen maar te dreigen met de rode knop. De rode knop? De nucleaire knop, die atoombom. Maar dat wordt de derde wereldoorlog. Ik durf bijna niet te kijken. Maar dan wordt het derde... Ja, nou weten we het wel. No, I can't do it. Ik kan het niet. I can't do it. Ik kan het niet. I can't do it. I can't do it. We zitten muur vast. We zijn nog nooit zo dicht bij een kernoorlog geweest. Weet je wat? Ik bel hem gewoon even met een red line. Ah! Nikita. Goed dat u belt. Het loopt nu uit de hand. Yes, ma'am. Het leven is gevaarlijk. Listen, Nikita. Zullen we gewoon kappen? Goed idee. Maar wie heeft er dan gewonnen? Allebei. Allebei? Dat is een goed idee. Zet even de blokkade op. We hebben gewonnen. Ja! De schepen keren terug. We hebben gewonnen. Wow, ik durf niet te kijken. Wat was het spannend. Maar we zijn er nog, Trui. We leven nog, hè, Trui. Ja, Maarten. We leven nog.